Je hebt even een workshop gegeven. Een beetje informatie geven over een workshop. Wat kan je daarover vertellen? Ja. Ik heb een workshop die ik geef. Het heet Ontzorg de mantelzorger nu. En het is opgezet voor mantelzorgers, vrijwilligers en professionals die te maken hebben met mantelzorg. En ik doe dat samen met Maria. Ik ben Stephanie. En de workshop heeft twee gedeeltes. Ons vak is het dat we ons bezighouden met een onderwerp waar vaak mensen niet mee bezig willen zijn, de dood. Maria doet dat vanuit de praktische insteek. Die weet alles van van nalatenschappen. Waar moet je allemaal aan denken? En echt waar, het kan een hoop geld schelen als je daar vooraf zich goed over nadenkt en informeert. En mijn vak is het, ik weet veel van rouw en verlies. En er zijn best een aantal ideeën over die echt niet zo zijn. Bijvoorbeeld dat je na een jaar wel klaar bent. Nou, dat is echt niet zo. Nee, precies. Maar wat dan wel? Dat is best nog een hele vraag. Ja, het komt altijd op een bepaald moment weer terug. En wat dan? Ja. En de hele truc is dat je dus handvatten krijgt dat als het weer terugkomt, hoe je daar dan mee om kan gaan. Daar gaat ook een deel van de workshop over. Ja, er is een website, Ontzorg de Mantelzorger nu. Je kan je daar aanmelden. De workshops zijn gratis. Het is namelijk zo dat de gemeente Rotterdam dit subsidieert. Dus het enige wat Maria en ik nodig hebben is een locatie en een plek. En we komen eraan. En we zijn volgende week op de Bergweg, Humanitas Bergweg. En de week daarop... Ja, en de week daarop, vrijdag 13 maart, zijn we om 1 uur in de Gerrit Goossen flat. Dus in Ommoord hier vlakbij. En we hopen dat er een hoop mensen komen. Meld je aan, want er is ook een max van 16 mensen. Graag gedaan.